Op straat stond een overvalwagen klaar voor Ben Ali Libi, de goochelaar. In het concentratiekamp heeft hij misschien zijn aardigste trucs nog wel eens laten zien. Met een lach en een smoes, een misleidend gebaar. Ben Ali Libi, de goochelaar. En altijd als ik een schreeuwer zie met een alternatief voor de democratie, denk ik, jouw paradijs, hoeveel ruimte is daar voor Ben Ali Libi, de goochelaar? Ben Ali Libi, die arme smiel. Hij rust in vrede. God hebben zijn ziel. Het begint met door vijanden omringd, door vrienden in de nood. Geschuwd als aas dat stinkt, hou ik mij lachend groot. Al is mijn ziel verminkt, van mijn lijf voor driekwart dood. Ik deins niet voor de grens, nam afscheid van geen mens. Toch heb ik nog één wens. Dat men mij na zal geven, het goede deed hij slecht. Beleed het kwaad oprecht. Hij stierf in het gevecht en leidde recht en slecht. Een onverdraagzaam leven. Doof hoop uw fakkel uit. Hoeveel droeve uren moet zij de pijn verduren die stil haar ogen sluit. In huis klinkt geen geluid. Even of er iets was. Geritsel aan de ruiten. Een vlinder wil naar buiten. Hij fladdert aan het glas. Dood. Heb geen angst. Kom binnen. Je bent geen onbekende. Lees mijn boeken. In 9 van de 10 kom je voor. Hou me niet voor de gek met kwalen waarvan niemand de namen durft te noemen. Leg me niet in bed naast kwijlende kinderen die van ouderdom niet meer weten wat ze zeggen. Klop me geen geld uit de zak voor nutteloze uren in dure klinieken. Veeg je voeten en wees welkom. De klaproos bloeit in het Vlaamse veld tussen de doden, held naast held. Wij leefden maar een ogenblik onder gezang van leeuwerik, onhoorbaar door het krijgsgeweld. Vlak voor we werden uitgeteld kwam hier de zon op het veld. We hadden lief, een hartetik in Vlaanderen. Laat onze dood niet onvermeld, wij faalden. Maar gij, nieuwe held, neem onze toorts en zonder schrik. Want aarzelt u 1 ogenblik, verwelk de klaproos in het veld van Vlaanderen. Nu weet ik wie gij zijt, de jongen die ik zag te Woudsend, of later nog op dezelfde dag in een café te Heeg. Ik hoor mijn moeders stem. O dood, die waarheid zijt nader tot u. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village, though he will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harnish bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sound is the sweep of easy wind. And downy flake. The woods are lovely, dark and deep. But I have promises to keep and miles to go before I sleep.